Ik sluit het geweer. De enige gors die net meer skeer oplevert is een derengors. Ze kennen hier te kusten te keur eten, maar ik in de natuurgebieden laten ze hun uitwerpselen achter. Dus ik daar verhoor de biotoop. Dus ik TBO's die hebben een enorm probleem. Ik al komt dat net zo goed van de bühne. Wij weten dat wel dat zo is. Die gozer die zit hier, die Fred, en die schiet dat Futtendaags en tegen Bultwedel. Nou, en hij fret in het gas om, hij wou dat gas plat. Dit is natuurlijk vrij kwad gas, maar als het gas een beetje langer is, ja, dan heeft al je sporen niet langer lezen en al je stront erin zitten. Wat wil je van de provincie van Provinciale Staten? Ja. Nou, dat er ski is en die gozen vetten dat op, dat die skier dan gewoon betalen wordt. Want ja, wij hebben die gozen vregen, die binden die een keer en nou, we hebben dus altijd maar rust litten. Van oude jongetje Zandjongen is dit een fourageergebied, een rustgebied. Nou, dat leven de wintergozen dan maar rust. Dat werkt het op die manier. En nou in één keer dan zei men, ja, je bent de volle gozen, oké, dat weten we. Maar de skeerworst dan niet meer vergoed. Ja, wat je in één keer zeg maar 20 jaar maar rust laten, dat kan je net niet een keer verhoren. Dat is het hele probleem. En die simmergozen die je dan ik binnen, ja, word je daar wat aan doen, dan zie je toch grotere acties ondernemen om die gozen voor te krijgen. Nou, als de steden van ons verlangen, als Johannes Kramer onjouwt dat die 5 tot 10% skeerderreductie houden op een ruwe celstof. En hij is ook gas. Dan hebben we het ook gas en het materiaal wat de gors nodig had om hem in leven te blijven. Dan hebben wij nodig dat we zo ruim mogelijk onze acties uitvoeren kunnen. Bij het provinciehuis houdt de Nederlandse Melkveehoudersvakbond NMV een passenconferentie. Het boen is spoor op deputaire Johannes Kramer. Maken afspraken worden schijnt en daarom had het boen het akkoord op zijn. De steerten kan Kramer weer omfluitje. Doen ze dat net, dan stapt het boen naar de rechter. Wij hopen dan ook dat de steden met moties komen die het verzwaren dat wij hier een juridische procedure hoeven te voeren. Daar moet in wezen de jager die beesten opwachten kennen. En in de beleving van de provincie maar het eerst duidelijk uitwijzen. Dan zitten de gozen er al. Nou ja, dan komt die jager die komt eronder en dan is de jager net meer dan voelverschrikker. Die worden vliegen voort en die strieken een paar 100 meter of een paar steken lang 40 strieken ze verdel. En dan ren je achter de gozen in plaats van dat je er wat aan de wang kan.